waar zullen we heen? Wat zullen we ophellen? Een poppenbadje maar waar ik ga, hè? Dus wij zullen even naar de kringloop. Ik vind net een hele mooie pop. Doe wel. Ja, doe wel. Oh, nou, mem net echt. Echt een poppenmemkeers, hè? Ik boorde vroeger nooit met de poppen. Ik net maar de baan, dus ik wil altijd boeten op het hut bouwen en in de zon bakken en trampolines springen. Ook boeten op trouwens. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Nou, je zullen wel denken, wat is dit alweer? Nou, dit is voor de 2 clipjes die we onkomende vreed opnemen gaan. Voor de Tomkefeskes. Je had al jet, iedere veske gie hoe wetterspetter, spetter. En bootje varen. Nou, je ziet hier een beetje een kleurverdeling. Bootje varen is in het geel. En spetter wordt in de lila tinten. Dus ik ga alles wat Bilkes zacht. Nou ja, en de pakketjes ben wat dreig. Er zit wat vertraging op, dus ik ga nog net alles binnen. Maar ik denk van, misschien ging ik aanstonds nog wel even met Ildau. Als die wekker is, ging ik nog even naar de kringloop. Misschien ook daar nog een paar dingetjes op een koptikje. Maar over het algemeen het meeste is binnen. Ik ga een mooie regenjas van Ildau. En een regenjas van mij. Een mooie zuidwester van Ildau en van mij. Nou, maar shit. Lieke kreeg als een kruisbij, dacht ik. Nee. Leesjes van mezelf, leesjes van Ildau. Nou, beide een spiekerbroek willen. Dan ga ik voor beide een hengel en visjes. Nou, de kinderen ook aan. Ik zie dat je nog even uitknipt worden mat. Maar dan kan je ook aan de hengel. Krijg wat. En Saken en Roelof Jan zullen de piraten spelen. Nou, daar ga ik dus nog net alles van binnen krijgen. Dus ik moet even zien dat ik nog een beetje een piratenachtige broek vinden. Sok ze wat. Poppenkleintjes in PS. Voor Lois ga ik de leesjes wel binnen. Voor Famke nog net, helaas. Voor beide een mooi parapluutje. Ik ga verf. Dit met al hier ook nog even lila verf en spuiten. Een matje, orenspiekerbroekjes. Wat skaaltjes, cupcakejes. Nou, alles wat in het lila. Dus, zoals ik zei, het meeste is binnen. Dus ja, mocht ik net meer iets vinden, dan red ik me hier wel. Maar ik ben nog een paar lietse items die ik eigenlijk wel nodig ben. Dus aanstonds nog maar even bij de kringloop zijn. En ja, het belooft droog water blijven. Dat is wel fijn. Want we gaan het al hier opnemen in de theatertuin. En dan nemen we het stukje van bootje varen. Nemen we op in de piratenboot die het in de theatertuin leidt. Maar ik ga er echt nog een opblaasbootje regelen. En daar kunnen dan de piraten in. Die komen dan om het bocht heen varen. En die gaan dan richting Ildau en Meerwerd, die dan op het visje binnen. Dus het wordt echt een bootjeclip. En dit speelt zich echt al in het theater. Oh, telefoon. Uno momento per favore. Later. Daar ben ik weer. Wie Jelke, die moest even wat vreetje. Nou, het is weer oplost. Weer wiekbleun. Geel weer voor bootje varen. En lila is dus voor spetter. En dat speelt hem ook al in de theatertuin. Maar dan gewoon mooi voor de bloemen en de bosjes. Zeg maar. Dus een beetje een theekrantje van. Dan zitten Lois en Famke echt op een tafeltje. Maar van die theespotjes en kopjes. En mij de poppen. Die ben echt een theekrantje onder de wand. Ik ben er ook bij. En ik ga nog maar een gieter. Ga ik op een trapje. En dan gaan hun beide de parapluutjes. En dan ga ik wetter zelf hun parapluutjes zitten. Dus dat is wel lachen. En vandaar ik de rijlezen natuurlijk. Die gaan ze wel nodig. Want wetter, spetter. Dus sassen wat. Ik mag nog even in je pop scoren die ik echt zitten kan. Ik ga nog wel een pop, maar die kan net zelfstandig zitten. Dat is ze wel. Dus daar mag ik nog niet van scoren. Maar volgens mij gaat Ilse wel in. Dus dat is echt al fixed. Nou, en nog een paar lietse itemtjes. Dus ik neem je maar eens nog even mee naar de kringloop. Ik zou zeggen, via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute bij mij. Waarom in de auto, hè? Man. Het is glorhit. Het is boeten 23 graden. Hey jongens, Ildau is weer van bedje. Maar nog een beetje wekken. Waar zullen we heen? Wat zullen we ophellen? Een poppen? Een poppenbadje maar waar ik ga, hè? Dus wij zullen even naar de kringloop. Zullen we even zien wat er al even voor leuks is? Ja, van piraten. Van de piraten, hè? Van het veske, hè? Hoe gaat het veske alweer? Bootje varen op de wien en hegen. Wij binnen net bang. Oh nee. Ja, wij gaan naar de kringloop in dat boot. Nou, zullen we eens even zien wat ze gaan jullie? Kom maar. Hik het op. Eromheen. Ja.
leuk. Krijg wat, meid. Nou, eens even zien. Wat zag we alweer, Hilda? Ja, een poppenbadje, toch? Ja. Even zien. Eens even zien. Hier is wel een badje, jullie. Die toch? Hey, zit er nog meer bij ons? Neem we deze maar. Zien, wat zou je nog meer hebben? Wat strek uit? De robsma, oké? Oké, eens even zien. Wat hebben we nog meer? Oh, dit is ook grappig. Lila. Wat een beetje lila en geel, denk ik, jongens. Dus. Schattig. Ja. Ik ben in de tent. Hoe staan we in de tent, Shanna? Doe maar even in de tent. Oh, lijkt ik een grote... Oh, daar had je poppies, hé. Oh, je poppen. Dat is grappig. Heb ik nog een pop? Jongen, jongen. Nou, nee. Ik vind net een hele mooie pop. Doe wel. Ja, doe wel. Oh, nou, met net echt. Beetje een enge pop. Oh, die is wel heel schattig. Die vindt me wel heel mooi. Zeg ook een beetje met lila, hè? Die past er misschien wel heel mooi bij. Hey. Ik heb vlecht. Nou, die vind ik wel schattig, maar is die wel mij nemen? Ja, die past er wel bij de lila. Heel leuk. Ik wil die. Nee, Ientje is genau. Die is blauw, die met peers had, toch? Oh ja. Nog meer peerse dingen? Zijn met mijn til of tilstoen? Doe het tilstoen. Dus wat hebben we nog meer? Nog meer peers. Een beetje meer lila-achtig. Jachtpeers. Dat is leuk. Poppie daar mooi onder het bordje. Die is schattig. Ja. Nou, mijn shit nog krijgt even 4. 3 wat is toen maar dan. Even shit. Lila, lila, lila. Geel, geel, geel. Even zien nog wat deze poppenkleintjes vind ik. Hè? Beetje lila. Het is vaak roze, hè, dat poppenspul. Maar waar wit. Nee. Helaas. Hier ben echt nog wat potjes en badjes. Zo'n beetje litser, hè? Zo, potje. Ze is het echt mooi, hé? Ja. Ja, dat is echt een hobbel, denk je. Ja, dat is toch haast wat te grutter voor, joh. Dat is toch een grote meid, hè? Hoppa, daar gaat ze. Hallo. Nou, ik denk dat we het meeste wel heil dan. Voor mijn bewaardige slaggen, piratenspul, padje. Zullen we het zo doen? Ja. Gaan we naar de kast. Dan zullen we nog even wat eten ophellen. Wat mama ha, wist het al heel wel? Moeilijk, hè? Even zien wat er is. Oeh, koeketje. Hamblakjes. Die krijgen pasta carbonara. Lekker, lekker. Sinaasappelsap. Ja, dat je het aan bij midden zit. Dat we nog een keer even. A few moments later. Eten ben op naar huis en kijk het kleermeid. Nou, dit klinkt mooi. Zeker, het gaat los vliegen. Ja, maar je kan even een beetje wetter in. Ja. Zullen we met een handdoek even wat wetter voor die pakken? Dat is een goed idee. Maar het is een pop net in wetter, hè? Die kan wetter in. Maar met die wielen, die kan wel. Zo. Wetter. Dan is het vanzelf wel iemand, denk ik. Goed zo maar. Als je doet die zakjes uit, als dan weer is het helemaal tot niks. Maak het niks uit. Dan leg ik mijn poppie bad erin. Op, klaar. Toek, toek. Beetje chippen erop.
Nou jongens, ik zal even met eten dwalen. We krijgen pasta carbonara. Mijn spiraaltjes, wat heel uitzacht. Dit is wel heel leuk, hè? Ja. Ja. Echt een poppenmemkees, hè? Ik boorde vroeger nooit met de poppen. Ik net met de baar, dus ik heb altijd boeten op het hut bouwen en in de zon bakken en trampolines springen. Altijd boeten op het huizen. Maar dit is wel echt een poppenvank. Nou jongens, ik ga hem chillen dat ik druk dwaande ben met de tarrieringsvaar 2 clips. Spetter, wetter, spetter, spetter en bootje varen. En de ene wordt echt in geel en piraten en de andere wordt echt in lila. De gele piraten ging ik doen met Ildau, Saak en Roelof Jan. En spetter, wetter, spetter, spetter. Ik kan de titel maar net uitspreken. Wetter, spetter, spetter. Komt in een lila kleur en die doe ik dus met Lois en Famke. En we hadden alles in principe binnen, dus dat is best gedaan. En hier is nog mooi een badje, hè? We hadden laatst denk ik nog weer de kringloop gevonden, dus dat weer best gedaan. Nog even wat verknippen, weer wat van het streepje goed. Van de piraten had ik nog gevonden. Dat zit ik nog even een beetje zien dat Saak en Rolf Jan past en nog een beetje verknippen, maar een beetje roeg. Heb piraten met roeg, dus dat zit ik nog even bedijnen. Maar in principe ben ik van me zo goed als de kleer voor, dus best genoeg. Ik zou zeggen, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zetten. Nou, toen kom heen en via het net het chillen te downloaden voor je tablet als telefoon. On to naar je chatvlog.